In Studentenleven in Venlo krijgen we iedere week een kijkje in het leven van twee Venlose studenten. In deze aflevering de 23-jarige Anastasia. Ze studeert aan Maastricht University. En die moeilijke achternaam heeft ze omdat ze uit Griekenland komt. Dit is Tom Zwane. Hij komt uit Roermond en zit op gildeopleidingen waar hij technasium doet. Hij is net aangekomen met de trein. Op zoek naar de fiets die de hele zomer op het station heeft gestaan. Maar waar ook alweer? Nee, lijkt me niet dat hij hier staat. Dan ben je hem denk ik kwijt. Hè? Dan ben je hem denk ik kwijt. Ik denk het ook. Ja, hij heeft er wel de hele zomervakantie gestaan, maar ja, je betaalt toch voor dat hij veilig staat. Dus dat vond ik niet zo fijn. Nee, fijn is anders. Maar gelukkig mag hij een fietsje lenen van de fietsenmaker. En kan hij zijn weg vervolgen. Gaan wij naar Anastasia, die zich met wat vrienden voorbereidt op een avondje stappen. The house is pretty much the same. We have drinks, we have something to eat and we discuss. So, for an hour or two or three, depends. En waar praat je dan over als internationale student? Juist, over Hollands eten. They just have potatoes. I mean, everything is about potatoes. I don't get that. Yeah, everything is about potatoes. Duidelijk geen liefhebber dus van ons eten. Wel van ons bier. Hoogste tijd dus om naar de stad te gaan. En dat geeft ons de tijd voor de wekelijkse Student Only Special. Nächste Woche Donnerstag in der Studentensozietät De Hoop in einem richtigen Wiese für ein super tolles und geiles Oktoberfest. Mit Musik von DJ Hansi, Wurst und Bier, viel Bier. Aber Vorsicht, nur für Studenten. We gaan eens even kijken bij Tom, die zit in het lokaal. Hij studeert iets met megatronica, iets met robots of zo. Dus ik vraag eigenlijk iets van Robin, van Bastien Adriaan of R2-D2. Ik had gehoopt dat je een beetje meer iets richting R2-D2 of zo ging maken, of iRobot, maar dat doen jullie dus niet. Nee, dat niet, nee. Dat is weer een... Wat doen jullie wel? Wat ontwerpen jullie zoal? Want je doet megatronica? Megatronica, ja. Wat houdt dat ja, dan? Megatronica is eigenlijk meer, grof gezegd, machinebouw. Het principe is eigenlijk, je bouwt iets op van nul tot iets. Dus je maakt echt bijvoorbeeld, je ontwerpt, maakt het daarna en uiteindelijk moet het werken. En dat iets, dat is dan dit. Een soort van 3D-printerachtig apparaat of zoiets. Misschien moeten we wat olie hebben. Nee, dit is... Dit is echt puur alleen het geluid van de lagers. Ah, dat hoort zo. Lagers ja, plus trillingen, gewoon door heel de kast, motoren. Dat zijn nog verbeteringen die we moeten aanpassen. De nacht van het Limburgse leed. Ook dat moet je als student natuurlijk meemaken als je in Venlo woont. Anastasia natuurlijk ook, die zie ik daar staan met haar vrienden voor de locomotief. Want daar speelt zometeen Peter Baker. Ik ben heel benieuwd wat ze daarvan vindt. Hi guys. Hi Anastasia, how are you? Hello. Fine, how are you? I'm good. Are you ready? Yes. For the nacht van het Limburgs leed? Yes, let's go. Alright. Locomotief, Peter Baker. Gonna be good. Yes. Alright, follow us guys. We're halfway through the Peter Baker concert. How do you like it? I like it very much. It's perfect, actually. I didn't expect to find something like this in Venlo, but it's perfect. I really like it. It's a Venlo dialect, though. Do you understand anything of it? Well, I don't really understand that, so it's really hard for me to understand the difference between that and the local dialect, but still, it's very nice music, so I like it. Enjoy you it. Like it. Okay, yes. Let's go get back inside then. Oh, yes. All right, let's go. En zo werd het nog een late nacht van het Limburgse leed. Tot zover Studentenleven in Venlo voor deze week. Meer over de Venlose studenten op onze Facebookpagina. Welkom bij Mr. T. Ja, en dit is het nieuws van woensdag 1 oktober.
opnieuw Nederlands filmsucces voor een Venlose regisseur. De film Hemel op Aarde van Tegelen naar Pieter Kuipers.